Bonjour! Vandaag deel 4 van eigen tabak kweken. Het is 18 november. Beetje in een zonnetje en we staan in het tabaksveld. De oogst is klaar. Er zitten nog allerlei bladeren aan, maar dat is allemaal kleine blaadjes. Daar heb je niet zoveel aan. De bloemen die zijn bijna uitgebloeid. En laten we lekker doorgaan. Vorige keer zijn we gestopt bij het ophangen van de bladeren. Dus de oogst van de bladeren en ze daarna ophangen op een plek niet in de zon, waar ze rustig kunnen drogen. En vandaag gaan we het hebben over hoe dat droogproces gaat. En hoe we de tabaksbladeren die klaar zijn met drogen vervolgens opslaan. Zodat ze lang bewaard kunnen blijven. Sander heeft net weer een portie verse tabaksbladeren opgehangen. Dat zijn deze. En daarachter hangen allerlei verschillende stadia. Kijk, je ziet hier deze, die worden al een klein beetje geel. Piepje. Nog niet veel aan de hand. Als je bijvoorbeeld kijkt naar deze. Deze zijn een stuk geler. Zie je het? Die worden allemaal geel. Dat is dus de bedoeling. Bladeren gaan groen aan het touwtje. Wij doen het dan verticaal. En dan moet je zorgen dat de vochtigheidsgraad zo is dat de bladeren rustig geel kunnen worden. Dus niet dat ze te snel opdrogen, dat ze groen opdrogen. Ze moeten eerst rustig geel worden. Kijk, ze zijn ook heel slap, zie je het? Als ze snel zouden opdrogen, zouden ze al een beetje crunchy worden. En dat is dus niet de bedoeling. Als ze eerst helemaal geel zijn geworden, kijk, dit kan je hier zien. Deze is al echt geel aan het worden. Er komen al kleine bruine stukjes. Kijk, die achterste, dat zijn de eerste bladeren die we geoogst hebben, die zijn al echt bruin aan het worden. Dus je gaat van groen naar geel naar bruin. En dat, de snelheid van het proces heeft volgens ons vooral te maken met de temperatuur en de vochtigheid. Dus je moet zorgen dat het niet te vochtig en niet te droog is. Nou ja, dat is gewoon een kwestie van voelen. Als je ziet van, oh jee, het gaat te snel, te crunch, het wordt al een beetje hard. Ja, ook weer een groot woord, maar ja, je moet het gewoon voelen, dan weet je precies wat ik bedoel. En je kan natuurlijk extra vocht toevoegen door met plantspuitlichtjes te spuiten. Maar je kan ook nog het verschil maken door de strengen dichter bij elkaar te hangen. Dus gewoon te schuiven als het erg droog is, dat ze gewoon heel dicht bij elkaar hangen. Kijk, bij ons is het nu, zijn een paar onweersbuien geweest, dus hangen ze wat verder uit elkaar. Als het te vochtig wordt, zie je dat ook snel genoeg. Dan ontstaat op een gegeven moment schimmel. En wij zijn altijd vrij laat met oogsten, omdat we geen kas hebben om de plantjes in voor te kweken. En in onze caravan is het ook niet heet, maar waarschijnlijk heb je geen last van schimmel. Als je dus, dan heb je in juli waarschijnlijk alles al geoogst. En wij zitten nu half september en we zijn nog steeds bezig met oogsten. De achterste, de bruine bladeren, die hebben we dus 14 augustus geoogst. En het is nu 14 september, dus zeg maar een maand geleden. En de rest van de bladeren zie je gewoon tot aan zeg maar de verse bladeren van nu. Ja, dat is in een maand tijd. Het proces van geel worden en bruin worden van de bladeren. Op afstandje ziet het er zo uit. Nou, dat is toch wel weer aardig wat. We zijn nu een maand verder. En dan zie je dat alles heel mooi bruin aan het worden is. De achterste zijn al helemaal bruin. Die zijn eigenlijk zo goed als klaar, denk ik. Kan nog wel iets donkerder. Deze heb ik een paar weken, 2 weken terug opgehangen. Die beginnen ook al mooi bruin te worden. Geel, kijk. Een beetje kan zien. Kijk. Die achterste bladeren, die donkere bladeren, die hangen nu 2 maanden te drogen. We zijn de tabaksbladeren
die al klaar zijn. Dat zijn deze. In dozen aan het doen. Die liggen hier. Het zijn gewoon schoenendozen met een paar gaten erin. Ik trek er zo uit. Het touwtje zit er nog aan. Zodat het makkelijk is om voor de tabaksbladeren te roken in onze simpele rookoven. Het is wel belangrijk om de dozen ergens op te slaan waar het niet te vochtig is. Want anders gaat de boel schimmelen en dat wil je gewoon niet. Want dan, ja, dan kan je het niet meer gebruiken. Dus dat is wel een belangrijk dingetje om in de gaten te houden. Omdat wij natuurlijk in de caravan zitten met we hadden eerst een petroliekachel. Dat is vrij vochtig. En hebben toch wel wat bladeren weg moeten gooien vanwege de schimmel. We hebben nu een houtkachel, dus misschien gaat het beter. Dus het is heel belangrijk om even zo nu en dan te checken hoe het met je tabaksbladeren voor staat. En hoe langer je ze bewaart, hoe beter de smaak wordt. Dat is een ding wat zeker is. We hebben nog wel wat te gaan. Hier hangen de tabaksbladeren inderdaad die we het laatst geoogst hebben. Dat is misschien 3 weken geleden of zo, denk ik. En we hopen dat die nog geel worden. Dus niet van groen gelijk naar bruin gaan. Het lijkt te lukken. Het volgende filmpje gaat over hoe we de tabak verwerken tot check. Dat is al een filmpje wat we eerder gemaakt hebben. Maar het sluit aan op deze aflevering. Het ruikt hier wel heerlijk hoor, die tabak. Het is echt een sigarenwinkel een beetje. Nou, dat was het voor vandaag. A plus!